Dit is Yvonne. En dat is Jacobien. Hey. Goed zo. We gaan Jacobien even voor het eerst proberen. En dan met Yvonne even wachten. Ja, goed zo. Dus Frida. Oh, daar mooi Hester. Hallo en wie is het? Het is Renske. Frida en Wimmy. Dus Geertje, mooi Wouter. Dit is Jacobien. Zonder voaltje. Oh. Nee. Nee. Oh. Nee. Die kind is niet looien. Kom maar. Kom maar. Ho ho. Jacobien is helemaal in paniek, want die is haar voaltje kwijt. Ja, goed zo, braaf. Je hebt helemaal voen. Deze voile, Yvonne, die roende steeds bij Hester.
Maar Hester, haar voeltje, die stiet hier nog. Renske het Hester pakt. Netje. Dus. Nou is alles weer klaar. Sjors. Rising Star. Hey. Pieter en Renze Janko. Dit is Tjalle. En dit is Tyrijn. Meermaal vriendjes. Hey. En Tjerk. Goed zo, braaf hoor. Hallo? Ik doe helemaal niks. Nou, ze staan al 2 weken of zo mooi ook hoor. Of 1 week. 1 week denk ik. Maar dit gaat hartstikke goed. Moesten even nog wel wennen, maar dan is het klaar. Tjalle. Tjerk. Hey, ik heb jet dat die Wem een baby kregen had. Dus Tjalle had een broertje erbij kregen. Witse. Ja, dat is toch nog net denk ik wel. Die is vast wel een keer zien.